Er is onderzoek geweest, het ziet dat toch, en vertel mij dat een hoop kerels toch altijd toch seksueel fantasie hebben om met trio's te botseren. En we hebben een ervaringsdeskundige, Tony, die is ooit op vakantie gegaan en zocht een ontzettend schoon meisje. En toen zocht er eens nog zo'n schoon meisje, er staat 2 jaar onder andere dan een tweeling. Maar ik ga maar vragen doen, ik was niet zeker. Ik hou over de 3 weken of de 4 minuten. Ik hou vragen zo. Ik was het niet zeker, maar dan verder hebben we er... Zag je dan ook de foto's zo? Yes. Maar er is niks gebeurd. En ze moeten die kloten. Ja, vergeet dat. Als ze werken dat ze geen centen hebben, dan doen we. Nou ja. En geen dure auto en zo dan. En de nu-keuken. In de Wiedekant verblind. Ik zocht niet zitten, met de koffer nog in de mind. Riep de ding in huis weer en dacht, hey, wat een lekker stuk. Maar toen bleek ze de tweeling, veel bier van die druk. En toen en ik. En ook in ik. Een feestje de ganse week. En bleven met 3 zwommen nats in de beek. Lopen in de linkstoel, vreemd rustjes in. Goed bezonnen stappen, konden doen de kamer in Edos. Doe en ik. Doe en ik en ook in ik. Veel horen aan het publiek. En toen wordt het publiek. Everybody sing. Ik zoek het te zwaren en zwaren. Ik snap er niks meer van. Ik doe terug naar de foto's. De hoogste van de grootste man.